Zij sneed gras voor haar ganzen, plukte wilde vruchten, voor zover haar handen erbij konden, en droeg alles op haar rug naar huis. Maar moedertje, zei hij, hoe krijg je dat allemaal naar huis? Ik moet het dragen, heer, antwoordde zij. En eindelijk, net toen hij op het punt stond in elkaar te zakken, kwam hij bij het huis van de oude vrouw aan. De graaf moest 3 dagen in de wildernis ronddwalen, eer hij eruit kon komen. Toen kwam hij in een grote stad. En aangezien niemand hem kende, werd hij naar het koninklijk. De koning sprak: mijn lieve dochters, ik weet niet wanneer mijn laatste uur zal slaan. En daarom wil ik vandaag bepalen wat ieder van jullie na mijn dood zal krijgen. Stond erop dat zij iets zei. Toen zei zij tenslotte: de beste spijs smaakt mij niet zonder zout. En daarom houd ik van mijn vader als van zout. Het verhaal gaat nog verder, maar hoe precies?